Wij hebben sinds de 80er jaren zijn wij als beheerscommissies verantwoordelijk voor het onderhoud en het beheer van de sportaccommodaties in de verschillende dorpen. Elk dorp had zijn eigen beheerscommissie. En voor dat onderhoud, met destijds de gemeente uitdrukkelijk voor gekozen had, krijgen wij een vergoeding. Die vergoeding dat wie altijd redelijk, zo kunnen we net doorzeggen. Zij hadden toen verkozen omdat ze zelf duurder winnen. Wij konden dit zelf ook. Dus er zijn een aantal van de beheerscommissie die zelf een meer machine, die door zelf een product onderhoudt. En zo had dat altijd best in de gemeente van Wiederdeel. Nu zijn we sinds oorlog onderdeel van de gemeente Noord-Eerst-Friesland. En wij hebben in zo'n 18 al een van welke koers wil je op met het beheer van de sportvelden en het onderhoud ervan. Nou, daar kwamen ze wel op waarom. Er is nog een prutte onduidelijk. De beheerstichtingen van het Verwedderadeel willen graag weten waar ze aan toe zijn. Als ze investeren moeten of net. Dit hadden ze ook aangekaart bij de gemeente Noord-Friesland. Toen bleek eigenlijk wel dat zij net wisten wat de huidige situatie was. En dat konden ze op hun manier net erom vinden. En dat was echt heel jammer. En dat had uiteindelijk resulteerd omdat wij dat ongeveer van inventariseren is in een aantal vragen van hoe leidt het er nog heen. En dat zijn vragen van praktische aard. Wij gaan ze netjes beantwoorden. Dat moest ik nogal vrij hard op hun manier. En toen bleef het stil. Rond februari kwam er een stuk beleid naar voren wat de gemeente uitstippelen wil. Wij gaan proberen om duidelijk aan te gaan dat wij graag belutsen willen bij het hele verhaal. Dat er naar u gecommuniceerd wordt en dat we de dingen uit de kranten lezen moeten. Want dat is heel jammer als het op die manier spelen wordt. En toen gebeurde er wel helemaal niks. Tot vorige maand zijn er ineens dezelfde vragen waarop mij gesteld waren. En we weten net dat dat bij alle sportverenigingen in de eigen gemeente wie alleen bij Verwijderdeel. We hadden geen idee. Men moet net de indruk krijgen dat alles uit verder erbij komt. Het leeft breed bij ons. Ook bij in Bedaat, in Blaja en in Marm. Het is over het algemeen, het wordt breed droegen. Maar het leeft ook overal. En dat is toch voor u wel een heel wichtig onderwerp. Om dit toch wel naar voren te brengen. We zijn toch, wat Gaatzekkels zijn het, we zijn de laatste tijd eigenlijk wat op het tocht houden. Er is geen duidelijkheid, er is geen beleid vanuit de gemeente bij. En dat is spietig. Wij willen graag verder. Ik had het idee dat de wethouder de sport op zich net zo belangrijk vindt. En dat is heel jammer. En zeker in zo'n gemeenschap, waar dan ook nog sprake is van krimpregio, is dat een heel groot ding. En als het budget dat het voor iedereen als het duurder wordt, dan wordt het laagdrempelig om mee te doen aan de sport. Vooral in een productdorpen waar het gemiddelde inkomen net zo heel hoog lijkt, dat wordt al moeilijker. Er weer een btw-verrekening binnen. Valt nou voort. Dat kost ook centen. En dat zijn al je dingen wat speelt met verenigingen in tekort komen. Vanzelfs hebben we de verantwoordelijk wethouder van sport ook vregen om een reactie. Pietje de Graaf kon geen interview aan en jouwt Boppe dat aan de beheerstichtingen uitnodigen te hebben om in peteer te gaan, voordat ze in de media een reactie jouwt op de kwestie. De man van de beheerstichtingen willen eens maar één ding. In het krimpgebied met jou je mijl sterk meidje. Wij willen graag belutsen worden.